ZVL. Omroep ZVL. De Ramadan is in volle gang. Voor veel moslims in Zeeuws-Vlaanderen is deze periode dan ook heel bijzonder. Deze moskee wordt deze tijd dan ook vaak bezocht. Wij gaan eens op bezoek bij iemand die deze periode viert. Dat er iets gevierd wordt is direct duidelijk in het huis van Edwina uit Terneuzen. Wij versieren het huis heel erg. We proberen de kinderen mee te geven dat de Ramadan natuurlijk heel speciaal is en heel mooi is. Het brengt je dichter bij je geloof. En natuurlijk het suikerfeest heel uitgebreid vieren. Ja. Ja, je begint al even over de kinderen. Hoe zit dat? Vanaf welk jaar begin je? Ja, echt. Dat is een beetje lastig. Normaal gesproken dien je vanaf je puberteit mee te doen. Kijk, mijn dochtertje is bijvoorbeeld 4. We geven haar nu al mee wat vasten is en wat het inhoudt de Ramadan. En het is niet alleen eten en drinken, het is nog veel meer dan dat. En vanaf een jaar of 8 beginnen we met oefenen, met halve dagen vasten bijvoorbeeld. En dan vanaf een jaar of 10, 12 moet je wel eigenlijk mee gaan doen. De dochter van Edwina komt er over een paar jaar dan ook niet mee weg om niet mee te doen met de Ramadan. Islamitisch gezien niet. Ik weet dat het heel veel gebeurt, maar eigenlijk is het zo dat als je gewoon gezond bent en de puberteit hebt bereikt, dien je gewoon mee te vasten. Ja. Omdat de editie van dit jaar erg vroeg in het jaar valt, is het voor Edwina een fluitje van een cent. We mogen tot, 5:30, 6:45 eten. En om 6:30 is het eigenlijk alweer etenstijd. Dus dat gaat wel echt heel makkelijk dit jaar. Dat de vaste periode dit jaar in maart valt, heeft te maken met de islamitische kalender. De islamitische kalender die verschilt met de kalender die wij gebruiken. Dus dat verschuift elk jaar. Net als bijvoorbeeld vorig jaar was het een maand later. Volgend jaar is het weer een maand eerder. In 2030 is het zelfs zo dat we het in januari een keer krijgen en in december. Dus dan gaan we gewoon 2 keer Ramadannen. Hoewel het een bijzondere maand is voor het gezin uit Terneuzen, komen er niet dagelijks traditionele maaltijden op tafel. Ik probeer het altijd wel gewoon normaal te houden, want dat is eigenlijk ook de essentie van de bedoeling van de Ramadan. Net als gisteren hebben wij gewoon chili con carne, sla en wat lumpiaatjes op, weet je. Dus je probeert wel, vooral in het weekend doe ik wel misschien iets meer, maar ik probeer het eigenlijk wel zo normaal mogelijk te houden. Toch kijkt Edwina elk jaar weer uit naar de Ramadan. Absoluut, absoluut. Elke moslim is daar natuurlijk mee bezig tijdens deze mooie maand. En daar dient het ook wel een beetje voor, want we leven natuurlijk in Europa. Je wordt heel gauw opgeslokt door werk, de dagelijkse dingen, waardoor je geloof misschien een klein beetje op de achtergrond treedt. En door zo'n maand als de Ramadan word je wel eigenlijk een beetje weer teruggetrokken. Zo van, ja. Je gaat ook helemaal glunderen als we het erover hebben. Ja, ik vind het gewoon hartstikke leuk. Ja, dat is mooi. ZVL. Omroep ZVL.